It's Oonk time. Let's start the show. Welkom bij Breek de Week en we hebben er zin in, want Schinderhannes staat op het programma, zeggen ze. Het is al heel lang geleden, 17 jaar geleden, dat Schinderhannes in Remun gebracht is geworden. En we gaan vandaag onthullen de nieuwe hoofdrolspelers van deze editie. En vervolgens gaan we in gesprek, want de Digibende is naar Roermond gekomen. Wat is het voor een organisatie? Voor wie doen ze dat? En met wie? En daarvoor is aangeschoven Filemon Wesselink en hij komt samen met Sam Jansen. Want die vindt dat superleuk bij die Digibende en die vertelt over zijn ervaringen. Ja, en afgelopen week was het natuurlijk heel spannend, want het was de begrafenis van onze geliefde paus. Ja, en hier aan tafel komt zo meteen een pastoor aan tafel. En wie is dat? Nou, pater Karel Weerkamp komt aan tafel, want hij is een van de weinige levende ereburgers van Roermond. Onlangs is die eer hem te beurt gevallen en hij komt vertellen over zijn leven, zijn ervaringen en hoe hij omgaat met die nieuwe roem. Maar we gaan snel starten met het bestuur, wat hier aan tafel zit, met Hein en Nicole, welkom. Wat Schinderhannes weer op de kaart gaan zetten. Wie is dat zo tot stand gekomen? Nou, 17 jaar volgens mij, of niet? Nee, 2017 is nog wel een uitvoering geweest. Ja. Maar dat is ook al lang geleden. Ja. Ja goed, het is een beetje doodgebloed in Remun. En het oude bestuur zag het niet meer zitten om nog iets op te pakken. Maar dat is heel groot. Het is ook echt een begrip in Remun. Het is zeker een begrip in Remun, een traditie zelfs. Traditie, ja. Uit 1865. Dat bedoel ik. Dus veel vind je dat we dat niet verloren kunnen laten gaan. Nee. Dus jullie hebben met een paar mensen de schouders eronder gezet. Ja. Ja, dat is heel ambitieus, want het is een grote uitvoering. Het wordt ook steeds moeilijker om dat soort uitvoeringen in het theater te brengen. En de Schinderhannes is steeds groter geworden, steeds boeiender, met steeds meer variaties. Hoe zijn jullie te werk gegaan? We zijn eerst gaan kijken van wat willen we precies en wat kunnen we, want de financiële middelen zijn natuurlijk niet meer zoals vroeger, de pot is leeg. En dus we hebben afgesproken eigenlijk van wat is nou belangrijk voor Roermond? Wat willen de mensen van Remun? Wat willen ze? En we hebben eigenlijk gezegd, we gaan terug naar de basis. En terug naar de basis, dat zijn de liedjes. De bekende liedjes, als ze die begint te zingen, dan begint iedereen met te zingen. Absoluut. En we hebben dus gezegd, als eerste stap, gewoon voor een Schinderhannes concert geven. Dus daar komen alle liedjes in terug. Weer met een orkestje, een koortje en natuurlijk de 5 hoofdrolspelers gebracht. En daarmee willen we dan ook geld ophalen en ook aftasten. Wat wil Remun, wat willen de burgers? Willen ze nog Schinderhannes, dan zullen we dat met dit concert gewoon zien. Ik denk het wel, of niet? Wat denk je? Nou, ik was een tijdje geleden op de Bondje Avond van Stadsvastelovsvereniging De Nul. Ja. Die hadden hun 11-jarig jubileum. En er was een liedje van C'est l'amour, werd er gezongen. En ik zat daar als toeschouwer in de zaal en het viel me echt op dat de hele zaal van boven tot onder zong met en die kenden de hele tekst. Ja. Dus ja, het leeft wel nog. Ja, het zit er echt ingegrained in het collectieve bewustzijn van de mensen in Roermond. Maar voor jou is het extra speciaal, Hein, de Schinderhannes. Ja, dat kun je wel zeggen. Je hebt wat ervaring op het podium. Nou, ik zat vroeger met mijn 2 jongere broers met een cassettebandje, 's ochtends in de pyjama met mijn vader. Het tekstboekje van voor tot achter moesten we meezingen met een LP. En dus we werden eigenlijk hersenspoeld. Al klaargesteld. Ja. Je bent er wel goed uitgekomen, toch? Ja, uiteindelijk wel. Maar alles wat moet, dan denk je van, wil ik dat wel. Maar ik ben ook een beetje, voel mij moreel verplicht. Het is ook voor mij een stukje postiem eerbetoon aan mijn vader en die generaties voor hem. Om toch een bijdrage te leveren in die Schinderhannes. Ja. En toen Nicole en Ad mij vroegen van, wil je ons helpen met bestuursfuncties, wat dan ook, daar kon ik eigenlijk geen kant meer op. Prachtig. Maar het is leuk hoor, prima, ik doe het graag, want
het voortzetten van die traditie en het doorgeven naar volgende generaties van de Schinderhannes, Belangrijk. Nou, dat is echt heel belangrijk, vind We ik. gaan bijna de nieuwe hoofdrolspelers onthullen. Maar zijn er audities gedaan of wie is dat tot stand gekomen? Nou, we willen ons vooral ook focussen om, wat hij net zei, een brug te slaan naar de nieuwe generatie. Dus we hebben ook echt geprobeerd op heel veel fronten echt jonge lui aan te trekken en met op te voeden naar Schinderhannes, zeg maar. En ik denk dat dat in de hoofdrolspelers is gelukt. En verder zou ik ook vooral mensen willen oproepen die het leuk vinden om misschien in het koor te zingen. Of die goed kunnen naaien, kostuums maken, op decors bouwen. Als je de verhalen van opa en oma, zeg maar kind van Schinderhannes, meld je aan en help ons, want neem eens kinderen alleen. Nee. Help ons om die traditie productie juist in neer te stand te zetten. houden. Ja. En vooral heel erg met dit concert dus de basis te leggen en het dan verder uit te bouwen naar weer een volwaardige productie. Ja, ik mag natuurlijk niet vragen, maar ik ga het toch doen. Hè. Dus in oktober staat er een concert gepland voor 2 dagen. Ja. Ga je bespieken 25 en 26 oktober. Ja. Maar we kijken stiekem natuurlijk al een beetje vooruit. Hebben jullie dat ook al gedaan? Wanneer misschien die opera Buffa toch weer op die plank zou kunnen kopen? Ja, we hopen dan vanuit het succes richting het concert, zeg maar. En dan hopen we toch dat 2027 Het doel. een productie komt. Nicole, dit is het moment waar we allemaal op gewacht hebben. De bekendmaking van de hoofdrolspelers van de nieuwe Schinderhannes. Ik laat jou graag het woord. Vertel, wie gaat straks sprankelen en stralen en zingen op het podium in de nieuwe Schinderhannes? Ja. Nou, daar hebben we als eerste Florenske. En Florenske wordt gespeeld en gezongen door Britt Nelissen. En we zijn er ook ontzettend trots op dat we voor de duivel iemand hebben gevonden met een pittig karakter. En dat is Amber Nelissen. Ja, en dan hebben we een echte Remeunse jong. En een echte verrassing. Een echte verrassing, vind ik. Ik heb samen met hem op de basisschool in de klas gezeten. Dus ik vind het echt super tof dat er dit duidt. Dames en heren, op Zwarte Peter, Patrick Gerard. Ja, en dan zal dit misschien minder een verrassing zijn voor de echte Schinderhannes-kenner. Want ja, we kosten maar 1 persoon bedenken. We hebben heel graag de heks wilden laten spelen. En dat komt door zijn DNA. De Timmermans-familie, Hein Timmermans. Ja, en dan is er nog een Remeunse jong. En, Die ken je vrij goed, geloof ik. dat ken ik ook goed. En ik weet dat er van deze rol al heel lang druimt. Mooi. Zijn hond heet Hannes. Ja. En ik ben er zelf natuurlijk ook enorm trots op. Er is maar 1 professionele Remeunse tenor, zover ik weet. Dus we kosten er maar 1 vragen. En dat werd Ben Heijnen. Nou, Fantastisch. Ja, inderdaad, die broertje. Ja. Nou ja, die Nou. broer. Zo groot Ja. dan mij is jonger. Ja. Nou, gefeliciteerd allemaal. En we Proficiat. hebben gehoord dat jullie ons nog willen verblijden met een prachtig lied. Dus kom maar op. Zijn amor,
Iedereen zegt altijd, je moet je kansen pakken. Maar soms is dat moeilijker dan het lijkt. En dan kun je wel een beetje hulp gebruiken. En daar is onder meer de Digibende voor opgericht. En die richt zich op het ondersteunen, begeleiden en tot bloei laten komen van pubers op het gebied van ICT, technologie en creativiteit. En ze zaten eerst in Kelpen-Olen met een locatie en nu zijn ze naar Roermond verhuisd. Daarvoor zijn een paar mensen aangeschoven. Filemon Wesseling, hartelijk welkom. En Sam Jansen. Filemon, met jou te beginnen. Het is een organisatie die ondersteuning biedt en ontwikkeling biedt. Jij bent daar op een gegeven moment, in 2017 is het opgericht. Je bent er een jaar later bij betrokken geraakt. Kun je daar iets over vertellen? Want je bent nu eigenlijk kwartiermaker, maar ook een beetje ambassadeur voor het onderwerp. Ja, nee, ik heb voor de publieke omroep een paar jaar geleden heb ik het programma Het is er autistisch gemaakt. Het ging over het spectrum van autisme. En vooral wie daarin zit. Er zitten hele mooie, kleurrijke, originele, humorvolle mensen zitten in dat spectrum. Ik ontmoette daarin mensen die echt heel autistisch zijn. En die bijvoorbeeld niet zichzelf aan kunnen kleden of niet voor zichzelf eten kunnen maken. En dan dacht je van, dat is dan eenmaal zo en die hebben gewoon hulp nodig. Maar ik ontmoette in het programma ook jongeren die, als je ze tegenkwam, gaan ze zo meteen met eentje praten. Je ziet niks, je merkt niet per se iets. Maar toch als je dan met die jongeren in gesprek komt, die autisme hebben, dan kom je toch op heel veel problemen terecht waar ze in zitten. Dus bijvoorbeeld niet naar school gaan. Nou, niet naar school gaan betekent ook geen schoolfeesten, geen schoolkampen, niks leren, geen vrienden. Dus dat leidde eigenlijk tot hele trieste situaties voor de jongeren en voor het gezin. En aan de andere kant, als je dan vroeg van, goh, wat doe je overdag? Dan ging soms die computer aan en dan konden ze de meest fantastische dingen creëren. Zoals maken van games, programmeren, editen. Nou, allemaal fantastisch. En dat vond ik altijd zo jammer dat je dan potentie hebt, je hebt talent, je kan iets, maar er gebeurt niks mee. En toen kwam ik via een kennis terecht bij Digibende. En ik zag daar een initiatief waar jongeren die ik in dat programma ontmoette die thuis zaten, daar wel helemaal tot bloei kwamen. Dat zei je heel mooi. Omdat Digibende werkt met zaken die de jongeren al leuk vinden, zoals games bijvoorbeeld. Sluit aan bij hun interesses en de belevingswereld. Ja, en vanuit die belevingswereld krijg je dat vuurtje weer aangewakkerd in die jongeren. Want dat is door dat schooluitval, wat heel vaak gebeurt als je autisme hebt, maar ook hoogbegaafd en allemaal andere problemen, dan wakkert dat vuurtje. Ja, je komt in een isolement. Hè? Ja, je wordt onzeker en je denkt, ik kan niks, ik ben een mislukkeling. En als je dan via die games weer zelfvertrouwen krijgt, dan gaat de rest vaak ook weer vanzelf. En dan zie je heel vaak dat die jongeren gewoon weer op een gegeven moment naar school kunnen gaan. Want vergis je niet, 70.000 jongeren naar schatting zitten in Nederland thuis en horen eigenlijk naar school te gaan. Eigenlijk ongelooflijk, hè? Want je hebt allemaal speciaal soorten onderwijs, begeleiding, bureaus, specialisten en toch, dit werkt heel goed, hè? Je hebt een aantal locaties in Nederland. Ja. Kun je uitleggen waarom dit dan blijkbaar beter werkt? Of in ieder geval de aanvulling ook goed werkt? Ja, het uitgangspunt is de interesse. Dat is het uitgangspunt om van alles te leren. Dus als je een game moet maken, dan leer je een beetje wiskunde, je leert Engels, je leert plannen, als je het met een groepje bijvoorbeeld doet. Dus stiekem leer je heel veel dingen, maar wel vanuit iets wat je zelf heel tof vindt. En ze leren dat ook van vakspecialisten. Dus mensen die zelf in de game-industrie bijvoorbeeld hebben gewerkt. En ook in kleine groepjes van 6, 7. En die jongeren die initiëren dan zelf projecten die ze graag willen volbrengen. Dus het is ook al iets wat ze zelf leuk vinden om te maken. En dat kan zijn een game, dat kan zijn digitale muziek, dat kan zijn een film, dat kan zijn vormgegeven dingen die dan uitgeprint worden digitaal. Dus het werkt gewoon als een trein. Ja, op de locatie die nu in Roermond zit, eerder in Kelpen-Olen, dat is eigenlijk waar het begonnen is. Hoeveel mensen komen daar bijvoorbeeld dan? Komen die dan elke week? Ja, tussen ongeveer 100 denk ik. Maar sommige jongeren gaan er 2 dagen naartoe, sommige 4 dagen. En sommigen combineren het bijvoorbeeld nog met school. Je kan je voorstellen, als je 1 dag in de week iets hebt wat je ontzettend leuk vindt, en je moet naar school en dat vind je eigenlijk veel minder, daar heb je moeite mee, dan kan je wel uitzien naar die ene dag. Ja. En dat helpt jongeren. Je worstelt je door die week heen naar die ene dag waarop het jouw feest is. Ja, precies. Mooi. Ja. Sam, jij zit naast Filemon. Jij bent iemand die dat leuk vindt, die daar gebruik van maakt, die Digibende. Hoe ben je daarbij terechtgekomen? Nou, een paar jaar geleden ben ik van school afgegaan.
Mhm. Ik Wat voor heb- school deed je? Eerst de normale middelbare school en een paar jaar daarna, een paar jaar heb ik speciaal onderwijs gevolgd. Mhm. Daar ben ik best ver gekomen, maar in het derde leerjaar ben ik toch vastgelopen. En ik heb van allerhande begeleiding daarna nog gehad, maar lukte maar niet, totdat ik uiteindelijk bij de digibende kwam, waar ik tot nu toe echt een plek heb waar ik weer mezelf kan ontwikkelen en het gevoel heb dat ik niet meer stilsta. Want waar liep Ja. je dan tegenaan? Waarom liep je vast? Ik liep vast omdat ik kreeg het in mijn hoofd niet meer goed gezet. Ik moest huiswerk maken en daar kreeg ik me niet toe aangezet. En toetsen werkte op Het zat school gewoon allemaal door helemaal niet elkaar meer. in je hoofd Ja. eigenlijk. Ja. Het kreeg mezelf niet meer gemotiveerd en ik wist maar niet waarom. En uiteindelijk, door nu positieve ervaringen op te doen, komt dat stukje weer terug. Dus je voelt je nou ook wat Ja. meer zelfverzekerd. Ik wil Ja, niet voor je zeker. invullen, maar dat is een vraag. Ja, zeker. Waaruit blijkt dat dan? Nou, Los van het feit dat je hier zit, wat natuurlijk al heel dapper is. Ja. ja, wat Filemon al eerder zei, ik had thuis zo ook al mijn projecten en thuis ontwikkelde ik ook al dingen, maar het lukte mij nooit om dat stapje verder te gaan, om van wat ik deed ook daadwerkelijk iets te maken. En nou krijg ik de tools, de hulp om daadwerkelijk ook een project af te maken en me ergens in te verdiepen. Wat ik veel deed is, ik sloeg stappen over en nou leer ik dingen vanaf. Je dacht, ik snap het al. Ja, precies. Denk je dat daar ook toekomst voor jou is in wat je nu doet? Ja, zeker. Ja. Ja, meerdere vakgebieden die ze daar geven, die interesseren mij wel echt enorm. En als we het concreet maken, wat doe je dus eigenlijk daar? Ben je een game aan het maken? Of een film? Of een hoorspel? Ik weet het niet. Ik heb elke dag bestaat uit 4 blokken. En in elk blok heb ik mijn eigen project. Dus bij programmeren ben ik een website aan het maken. En er is ook een blok waar je echt meer op het maken van een game richt. En daar ben ik mijn eigen RPG-game aan het maken. Nu nog in een programma wat er echt voor is ontstaan. Maar misschien in de toekomst echt wat meer met de code en meer in de diepte. En zo heb ik in elk blok, want dat zijn er denk ik 6 of 7 die ik heb in de week, leer je weer een ander stukje. En veel worden dan ook gecombineerd in grotere projecten. Maar daar ben ik zelf nog niet. Nee. Ik kan me ook voorstellen dat je dan met andere mensen in contact komt die allemaal anders zijn, maar toch sommige dingen ook sommige raakvlakken hebben. Hoe ervaar je dat? Ja, dat is geweldig. Heb je daar vrienden gemaakt? Ja, zeker. Ik heb al hele tijd toen ik thuis zat niemand meer gesproken. En nu heb ik weer mijn vaste groepje. Ik kan het me eigenlijk met iedereen wel vinden, maar ik heb ook wel de paar jongeren waar ik elke pauze wel bij zit. Je bent uit een isolement gekomen. Ja, zeker. Wat Ja. mooi. Ja. Ja, Filemon, je ontmoet natuurlijk dan heel veel van dit soort kinderen. Ja, ja. Tieners, jeugd. Ja. Ja, en het is zo... dit is natuurlijk ook een emotioneel verhaal. Dat je Ja. gewoon... Ik heb zelf kinderen en je Juist. weet eigenlijk vriendjes of leuke dingen samen doen met leeftijdsgenoten. Ja, het is gewoon eigenlijk het allerbelangrijkste in het Ja. leven. Ja. En als dat op een gegeven moment weer terugkomt... Ja, Dat sociale aspect, hè? ja, want je ziet ze ook zo veranderen als ze binnenkomen bij Digibende. Heel verlegen, ingetogen, vaak met capuchons. En dan kom ik ben natuurlijk niet elke dag, maar dan kom je na een paar weken kom je weer terug. En dan zie je in één keer door Digibende hollen met vriendjes en plezier maken. En soms zelfs een beetje ondeugend zijn. Want het zijn natuurlijk allemaal introverte types die bij Digibende komen. Ja, Als je zulke jongens en meisjes ziet, want er zullen ook wel meisjes tussen zitten, ja zeker. is het dan ook iets wat je van jezelf daarin herkent? Want je zei al, je hebt het programma gemaakt. Ja. Dan kwam ook uit dat je op een bepaald autisme spectrum ergens iets scoort. Ja. Ik weet er niet zoveel van, maar herken je dat? Nou ja, bij Heb mij je is dan het zoiets wel... van, het raakt iets in mijzelf. Ja, en wat heel veel jongeren van Digibende hebben, je moet ze gewoon een project geven en dan gaan ze wel. En dat had ik vroeger ook. Ik moest ook in zo'n klas en zo, ik vond het verschrikkelijk lastig. Hoezo moet ik om 9 uur op school zijn? Ik kan toch ook om 11 uur dat leren? Dus daar herken ik me wel heel erg in. Ik was alleen wel wat extraverter, dus ik kon wel echt enorm van me afbijten. Mhm. En ook met humor en zo mezelf redden. En bij Digibende zie ik ook al veel best wel kwetsbare, sociaal kwetsbare jongeren. Ja. Hoe mooi is het dan als je mensen eruit kunt trekken en inderdaad met elkaar in contact kunt brengen en Ja. professionele
mensen dat naar buiten kunt brengen. Ja, en het is natuurlijk in de ICT zo dat je... Kijk, ICT'ers zijn hartstikke nodig in Nederland. We Ja. hebben echt nodig om Nederland verder te helpen. En in die branche vragen ze vaak helemaal niet om diploma's of Nee, klopt. opleidingen. Je moet gewoon een test doen en als je kan programmeren, kan je programmeren en dan kan je aan de slag. Ja. En dat zien wij natuurlijk ook. En dan kan je al veel betekenen. Ja, nu heb je niet per se, het is wel het mooiste, een schooldiploma, maar het is niet per se, er leiden meer wegen naar. Ja. En naar dat is Rome. wat we missen dus in het huidige systeem, dat we geen maatwerk hebben. Dat kunnen we ook niet bieden. En Nee. dus met zoveel mensen natuurlijk. Ja, en het maar is dat gewoon missen we wel. Het systeem 30 kinderen in een klas, Ja. 35 kinderen. Ja, dat is gewoon... Heel veel ouders kunnen nog niet 2 Dat is- kinderen in de hand houden, dus laat staan 30. Ja, Ja. er zit zoveel druk op die scholen Juist. natuurlijk. En dan ook Ja. nog een keer heeft het uitval en dan moet je dat comprimeren, want je moet toch dat lesprogramma moet je... Ja, dat is... Het scholen staan gewoon echt onder... Het onderwijs staat onder druk in Nederland. Als je nu kijkt, het programma bestaat nu een aantal jaren, hè, die DigiBende eigenlijk. Ja. Hoe zit het met zijn er mensen die uitstromen of zijn ze allemaal nog steeds bezig? En wat komt er van hun terecht? Ja, dat is heel verschillend. Noem eens wat voorbeelden. Ja, er is een jongen die studeerde sterrenkunde, is daarin vastgelopen en die is dat nu aan het afmaken. We hebben zo'n wonderboy, die is in Silicon Valley terechtgekomen met een enorm droombaan. Maar ook iemand die helemaal vastgelopen was, ongelukkig. En die ging mijn computer ergens wegbrengen. En hij zei, ja, jij bent van DigiBende. Ik zei, ja, jij ook. En dat was dus iemand die dan vanuit DigiBende bij een computerreparatiebedrijf terecht was gekomen. Maar ook mensen die games maken, dus het is heel verschillend. Heel divers. Ja. Ja. Wat zeggen ze dan later als ze je tegenkomen? Zijn ze dankbaar? Zijn ze blij? Hoe kijken ze daarop? Wat hebben Ja, ze ze, kijken, meegenomen? ze zijn gewoon heel blij dat er zijn wel echt jongeren bij die gewoon echt depressief waren. En met alle gevolgen van dien. Je kan je daar alles bij voorstellen. En die dan dat het een soort schakelpunt in hun leven is geweest. En als ze dat vertellen, ja, dat is... Magnifiek, hè? Ja, dat is, ja, want bij sommige jongeren loopt het ook wel echt verkeerd af. Mhm. En als je op een verkeerd spoor eenmaal terechtkomt, is het ook heel moeilijk om het weer, hoe ouder je wordt, het is veel moeilijker om het weer goed te En krijgen. bij te sturen. Dus wethouder Smitmans, die heeft het hier mogelijk gemaakt, die Mhm. ben. Ja, Jan Smit. ja, een geweldige vrouw. Ja. Die zag het ook gelijk, die zei, ja, dit moeten wij Dat hebben. moeten we ja. faciliteren. Ja. Ja. Hoe gaat de toekomst van de DigiBende in Roermond eruit zien? Dan moet het kort houden vanwege de tijd. Ik hoop dat het gewoon hier heel lang blijft bestaan en gesteund wordt door iedereen in Roermond. En dat we jongeren die hier vastlopen, dat we die wel een mooie en hoopvolle toekomst kunnen geven. Oké. En voor de rest is het voor mij natuurlijk heel leuk om hier af en toe rond te lopen. Want Ja, nou je bent het is een welkom om schitterende weer eens stad. aan te schuiven. de Allemaal volgende hele mooie keer. tradities waar ik nog nooit van gehoord had. Ja, Ja, dat vind ik super Ook interessant. veel terrassen overigens, ook erg leuk. Ja. Ja, ik ben wel begonnen ingesteld, dus dat... Ja, Altijd welkom. Sam, nog een laatste woord aan jou, denk ik. Want jij bent degene die het allemaal doet en ervaart. Hoe sta je er nu in en waar wil je naartoe? Nou ja, dit gaat heel positief en ik heb nog geen concreet doel, maar ik zie me hierna wel een opleiding of een baan doen. Ja. Ik zie me niet meer thuis zitten zoals ik eerst dacht. Oh, heerlijk. Ja. Ben je blij mee? Heel blij. Heel Ja. blij. Ja, super. Ik zie het aan je. Goed zo, Ja. jongen. En ook dapper dat je hier zat. Heel fijn. Dankjewel. Nou ja, bedankt voor de kans om mijn verhaal te vertellen. Dat Vind bedoel ik, ik. Met veel Heel plezier. Dank jullie alle twee voor jullie Dank jullie wel. Soms groeien de mooiste bloemen in de schaduw. Bij ons in de studio is pater Karel Weerkamp. Hartelijk welkom. Welkom. Is onlangs uitverkozen tot ereburger van Roermond. En ik ben samengekomen met Peter Willems, vicevoorzitter van het kerkbestuur van de Kapel in het Zand. En niet zonder reden. Om te beginnen hartelijk gefeliciteerd. Ja, gefeliciteerd. Dank u wel. Ja. Ja, sinds 97 actief in Roermond, maar een heel lang uitgebreid werkzaam leven. Waarbij één ding eigenlijk centraal staat vanuit de Redemptoristen, dat is de mens. Dat is wat ik naar voren zie komen in alle verhalen. Ik vroeg me af, misschien beginnen bij het begin. Je bent naar Roermond gekomen in 97. Was dat een bewuste keuze? Of? Nee, dat was geen bewuste keuze. Dat werd gestuurd. Dat komt omdat je bij een congregatie hoort. En een congregatie heeft dan overal in het land, nu niet meer, maar toen hadden we in het hele land hadden we huizen waar paters en broeders
woonden en van daaruit ook werkten. En ik ben in 1980 ben ik priester gewijd. En toen ben ik hier in Roermond terechtgekomen, waar we een klooster hadden met wel 40 mensen. Maar daar ben ik dus nu de enige van die er van overgebleven De is. enige nog over. Ja. Waar komt u oorspronkelijk vandaan? Uit Zutphen. Uit Zutphen. Ja. Ik wel. Ja, mooi. Ja, dat is toevallig dan. Hè? Ja, we hebben altijd wel een overeenkomst hier, wat mooi. Ja. En toen moest u naar Limburg, naar Roermond. En hoe voelde dat? Ik zat al in Limburg, want Ja. daar, een paar jaar daarvoor zat ik in Wittem. Ja, En daarvoor heb ik nog 7 jaar in Brazilië gezeten. Ja, daar wou ik het ook even over hebben, Ja. want jij heeft daar een beetje een missie gewerkt eigenlijk. Een heel andere situatie dan Nederland. Wat heeft u daar gedaan? Ik heb daar met name jongerenwerk gedaan. En om dat beter te kunnen doen, om wat meer contact met jongeren te kunnen hebben, ben ik, hoe noem je dat, hier in Nederland is dat opleiding tot gymleraar. Ja, gymleraar bent u Dus ik geworden. heb met name veel van sport gedaan. dan kon je daar sneller contact krijgen natuurlijk. Precies, Ja, ja. uiteraard. Ja. Wat voor wereld was dat waar je daar terecht kwam? Nou, ik zat in het Noordoosten in Recife, dat is een miljoenenstad in het Noordoosten van Brazilië. En met heel veel sloppenwijken. Mhm. Over meer dan anders sloppenwijken. U kwam uit Zutphen en u ging naar Brazilië, naar zo'n stad. Dat is een wereldverschuiving. Ja, maar ik was daar wel op voorbereid om de dood eenvoudige reden dat wij daar ook Al zaten. een viceprovincie hadden. Mhm. En daar zaten dus ook nogal wat... Dus u wist wat u te wachten stond. Ik wist wat ik zelf ook wilde. Ja. Oké. Hoe gaat het dan in zijn werk? Ga je dan een sportprogramma opzetten met jongeren? Nee, dan kom je op scholen, publieke scholen. Wat natuurlijk geen rijke scholen zijn. Want het zijn allemaal privéscholen die je naast de publieke scholen hebt. En daar ga je dan gewoon werken als gymleraar. En je gaat er gesprek aan met jongeren. Hoe kijkt u daarop terug, op die tijd? Met heel veel plezier. Ja? Ik had daar graag gebleven, maar dat kon nu eenmaal niet. Hier nam het aantal priesters, Af. religieuzen, heel snel af. Mhm. En daar was behoorlijk wat bloei. Dus u werd weer teruggehaald. Ja, Ja, ongeveer. Je Ja. begon het al even met de mens staat centraal, de verbinding ook met andere mensen en zo. Was dat ook iets wat daar naar voren kwam? Heeft u daar ook een gemeenschap opgebouwd of versterkt? Of hoe moet ik dat zien? Wij zaten aan een klooster met ook een aantal priesters, plaatsbroeders. En dat was een vrij groot klooster. En wij hadden als bisschop Don Helder Camara. Ik weet niet of jullie dat nog wat zegt, maar dat was in Brazilië had hij de naam van rode bisschop. En dat Dus- wil zeggen? Nou, heel sociaal. Een socialist. Kijk, ja. Socialisme Ja. hier bij hem hoog gelegen. En hij is daar ook, en dat was in het regime van generaals. Mhm. En er kwamen nogal wat mensen, ook uit Nederland bijvoorbeeld, die kwamen bij Don Helder op bezoek om die man te ontmoeten en met die man te verwijden. Zo ook bijvoorbeeld premier Lubbers, die met zijn vrouw ook bij hem kwam. Maar hij woonde zelf in een kamertje achter een pastorie. En dat was eigenlijk alles. Hij had geen logeerruimte. En daarvoor deed hij altijd een borrel bij ons, want dat was niet zo ver van zijn paleis af. Mhm. En zo is En u dat al voelde wat zich goed. daar thuis? Ik voelde dat prima thuis. Ja. Ja, Ja. mooi. Die bescheidenheid die kenmerkt denk ik ook wel de periode daarna in Roermond. Hè, want mensen zeggen altijd, de pater is heel bescheiden, maar heeft al een heel indrukwekkend cv. Je bent hier ook gaan bouwen aan een gemeenschap. Ik pak dat toch even als rode draad. Ik las op een site zo'n 160 vrijwilligers in de kapel in het Zand, die eigenlijk mede door u samen zijn gebracht en daar de schouders onder steken. Hoe doe je zoiets? Ja,
Door gewoon met mensen op een normale manier om te gaan. Mhm. Ik word ook door de meeste mensen niet met u aangesproken, maar met Karel, wat dat mijn voornaam is. Mooi. Ik heb er altijd een hekel aan gehad om pater genoemd te worden. Ik ben gewoon ook maar een mens, zoals andere mensen. En daarom heb ik ze allemaal geleerd, zoals Peter, om gewoon Karel te zeggen. Oké, nou zullen we dan nu Karel zeggen? Dan Uitstekend. is dat wel goed? En nou geëerd als Ja. ereburger, hoe was dat? Was het een verrassing voor u? Ja, het was een totale verrassing. Ik Ja. had daar niet op gerekend. Ik zou, dat was het verhaal, ik zou een aantal burgemeesters hier uit het Midden-Limburgse toespreken. Ja. Want die zouden hier komen op uitnodiging van de burgemeester hier van Roermond. Want die burgemeesters ieder jaar hebben ze een bijeenkomst ergens In het land. in het zuiden, de regio. Mm. Nou, en dit keer was Roermond aan de beurt, zeiden ze. En of ik dan over de kapel in het zand het een en ander wilde vertellen. En nou, ik zeg, ja, god, dat doe ik wel, dat is geen probleem. U had zich En, voorbereid. Ja. Dus ze zouden in de dagkapel zouden ze die bijeenkomst hebben. Maar ja, toen ik daar die dagkapel binnenkwam, toen zag ik maar 2 burgemeesters zitten. En, We dachten, ze hebben het afgelast. nou, ik dacht eerst, ze hebben het verkeerd, want ik heb al een leentje gekregen. Dat hoeft niet Je meer. bent al eens ridder geworden, Ja. een tijdje geleden. Ja, dus ik denk, ja, dit is een Dat is een vergissing van de eeuw. Ja, Maar dat was het ja, dus niet. Ja, maar dat Ja. was het dus niet. Ik Nee. kreeg iets anders te horen. Ja. Ja. U was erbij aanwezig. Jazeker. Hoe Ja. ging dat? Nou, dat was heel emotioneel voor jou eigenlijk. Hè? Ja. Ja, en het mooie was dus ook dat 3 van de andere nog levende ereburgers van Roermond daarbij waren. Burgemeester Keizer, burgemeester van Beers en Hein van der Brugge. En ja, goed, en jouw familie was er ook, maar die zag je pas helemaal op het laatst, want die zaten vooraan en hij kwam achteraan binnen. Niet in de gaten. En dat was wel heel Dat komt wel heel binnen. mooi. En Ja, dat is een dat illustre kan zeker rijtje. binnen. Dat is geen... ja, dat is een Ja. behoorlijk rijtje. Ja, mooi. Ja. Wat typeert deze man nou? Nou ja, dat hij mensen weet te binden. En de meeste vrijwilligers die vinden het leuk om hun vrijwilligerswerk te doen. Maar ja, je doet het ook voor jezelf, maar ook voor hem. En zo heeft hij mij ook ooit gestrikt. En niet meer losgelaten. Nee. Ja. En zeg maar eens nee, hè. Dat kan dan Nee, niet. dat kan niet. Nee. Ja, mooi. mooi. Ja. Het mooie is ook in een van de teksten die ik las, een verhaal over compassie en de mens centraal, maar ook een kerk die dienstbaar is aan de mens en dus niet omgekeerd. Ja, dat vind ik heel belangrijk. Kerk is niet binnen dat gebouw. Kerk, dat doe je Inderdaad. samen. Dat doe je en dat is samen. ook buiten dat gebouw. Ja. En we hebben natuurlijk een heel mooi gebouw. De Kapel in het Zand. Mm. Een van de mooiste kerken Ik hier. wou ook net zeggen, een van de mooiste. Ja. Ja, maar daar gebeurt het niet. Nee. Het gebeurt daarbuiten. Ja. Het gebeurt op straat. En daar is ook het kerkbestuur bij betrokken. We hadden het al even over die vrijwilligers en zo. Wat zijn activiteiten die door het hele jaar dan plaatsvinden, waarbij Karel dan ook een sleutelrol speelt? Ja, goed, de Eucharistievieringen natuurlijk. En ook met name de Eucharistievieringen die in onze buitenkerk, in het Kruiswegpark, plaatsvinden. Maar we ontvangen ook jaarlijks veel bedevaarten. Juist. En mensen denken dat dat iets van vroeger is, maar dat is niet zo. Nee. Daar is jouw rol eigenlijk minder. Maar mensen voelen zich gewoon aangetrokken tot die plek. En nu komend weekend hebben we de opening van het bedevaartseizoen. En dan komen er ook 2 bedevaarten, 1 uit Tegelen en 1 uit Heidhuizen. En die mensen komen lopend naar Roermond. En Heidhuizen, dat is dan om 10:30, maar voorafgaand hebben we nog een processie. En die zijn vorig jaar
hebben ze het OLS gewonnen. Dus die komen met de schutterij. Mooi. En andere jaren komen ze gewoon als burger en is er niet veel poespas bij. Maar dit jaar is dat dus speciaal. Met veel tamtam. Veel tamtam, ja. En ja, goed. En ja, het bloemtapijt in het Kruiswegpark is natuurlijk ook... landelijk traditie. veel bekendheid. Ja. En dat is dan de afsluiting van het bedevaartseizoen. En ja, en de stadsprocessie natuurlijk ook niet te vergeten. Nee. Dat, Nog één brutale vraag. Hoe ziet u de toekomst? Ja, ik zal niet zo lang meer hebben. Dat krijg je als je wat ouder wordt. Ja. Maar ik hoop, en dat is ook altijd mijn bedoeling geweest, dat het allemaal gewoon doorgaat. Het is nu al zo dat veel van de werkgroepen, laat ik dit er even bij zeggen, toen ik begon, heb ik mij voorgenomen om ieder jaar een nieuwe groep te starten. En ja, het is nu zover dat ik niet bij alle vergaderingen meer hoef te zijn. Mooi. Ze kunnen het zelf. Ze En kunnen het zelf. dat was altijd Ik heb nog een mooi. andere brutale vraag. Het is misschien wel een hele moeilijke. Hoe zou u willen worden herinnerd? We gaan er vanuit dat u een lang leven en goede gezondheid heeft. Maar ja, u bent zo uitvoerig gedecoreerd. De waardering is enorm. En ook van onderop, vanuit de mensen. Het leeft echt. Hoe zou u willen worden herinnerd? Nou, helemaal niet. Dat is nergens voor nodig. U was toch een schakeltje. En een grote schakel hier voor de gemeenschap. Ja, nou ja, ik heb gewoon mijn steentje bijgedragen aan die gemeenschap. En als daar aanleiding toe was, bijvoorbeeld eind 90 jaar, begin 2000, deed de toenmalige bisschop Wiertz een beroep op mij en op Harry Beurskes, zaliger. Hij wilde een pand beschikbaar stellen voor kansarmen, een open huis, zeg maar, een huiskamer. De huiskamer van de heren van Roermond. Zo hebben we die genoemd, de huiskamer van Roermond, opvang en ontmoeting Roermond. En wij hebben daar toen meteen ook een diaken bij gezocht. Maar na 2 of 3 vergaderingen haakte die al af. Terwijl dat toch juist De toekomst. taken zijn van een diaken. En niet zozeer binnenkerkelijks, binnen dat gebouw, maar veel meer in die gemeenschap. Daar waar mensen vastlopen, daar aanwezig zijn. Nou, ja, we hebben het toch voor elkaar gekregen, Harry en ik. We hebben daar een aantal hele goede mensen bij gekregen die het allemaal zijn. U legt het gedragen. allemaal bij anderen. Maar hoe gaan we u nu herinneren? Ik denk toch als een mensenmens, of niet? Nou, dat mag. Ik denk dat dat uw maar hoofdzaak is. het hoeft niet. Oké. Ja. Goed, nou ik wil Dat snappen zeggen, we. we spreken met de voornamen. Ja. Peter en Karel, hartelijk dank voor de komst, voor deze eer. En blijf vooral doorgaan met het mooie en goede werk. En nogmaals gefeliciteerd. Dankjewel en heel graag gedaan. Ja, lieve kijkers, beste kijkers, dit was Breek de Week voor deze week. We hopen dat u genoten heeft en we zien u heel graag weer terug de volgende keer. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis.